straaljager, Joey. Oh, oh, stoot bij de raket. Oh, no! Dead dodge, bro. Helemaal leuk jullie kijken naar een nieuwe video van mij, Noah. En vandaag gaan we de Smugglers Run DLC spelen samen met Killer Jay. En ja, ik ga proberen te vliegen in deze nieuwe vliegtuigen. Laten we maar voornamelijk houden op proberen, als dat maar goed gaat. En verder gaan we ook een toffe missie doen. Maar misschien kunnen jullie al in de titel zien welke kant dat op gaat. Ik ga niet te veel verklappen. Iedereen heel erg veel kijkplezier. Mijn telefoon gaat. Even opstaan. Dit is volgens mij Joey, dat is zijn ringtoon. Hallo? Yo, hallo Joey. Je belde me al. Ik lag nog in mijn bed, man. Het is 11 uur. Ik lag nog te slapen. Hoe lang heb je lopen slapen? Want ik heb inmiddels de Killer Jay Enterprises een beetje uitgebreid. Ik heb namelijk een vliegtuighangar gekocht op de leven. Een vliegtuighangar? Ja, ik zit hier al wekenlang opgesloten in mijn bunker. Want ja, ik had te horen gekregen dat er waarschijnlijk een aanval zou zijn op Los Santos. En ja, je weet maar nooit wanneer die bom inslaat. Dus ja, ik zit nog lekker hier veilig in mijn bunker. Ja, die bom is ingeslagen, alleen het was een Dutch. Dus hij is niet ontploft. Oh, echt? Oh, dat wist ik niet, want ik heb al heel lang geen radioverkeer en ik zit hier gewoon al de hele tijd in mijn bunker te chillen. Ik begin me een beetje te vervelen, die mensen hier worden ook langzaam een beetje chagrijnig. Kijk, deze man die is al de hele tijd bezig met een wapen in elkaar te knutselen, maar het lukt hem maar niet, weet je. Hij heeft alle tijd hier. Het kan een beetje lawaaiig worden aan de telefoon, dan ik stap even in mijn nieuwe vliegtuig. Vliegtuig? Heb jij een nieuw vliegtuig? Ja. Oeh. Maar heb jij niet jouw dinges geïnstalleerd, je antenne voor je radio in je bunker? Ja, die is dus kapot gegaan en niemand durft naar buiten te gaan, want we weten helemaal niet hoe de situatie buiten is. Oké, nou zal ik je anders even ophalen bij je bunker? Ja, graag, als je dat zou willen doen. Ik stijg nu net op in mijn vliegtuig, ik weet niet of je het kan horen. Maar het is buiten dus geen wasteland, dus ik kan gewoon veilig naar buiten. Je kan gewoon veilig naar buiten, ik zou zeggen, kom naar buiten. Dus jij vertelt nu dat ik hier al 4 weken lang opgesloten zit in deze bunker? En dat er helemaal niks is gebeurd. Ja, precies. Oh, wacht even hoor. Hey vriend, het is echt eens tijd om die radioantenne te fixen. Want blijkbaar is er helemaal geen bom afgegaan. En wij zitten hier al 4 weken onder de grond. Ja, ik zou zeggen, kom naar buiten. Kom naar buiten, man. Oké. Ik kom naar buiten. Ik ga mijn bunker uit. Oh, ik hoop dat het veilig is. Oh, wow. Ik heb inderdaad heel lang liggen slapen. Het is al 11 uur 's avonds zelfs. Ja, het is donker buiten, man. Oh man, ik dacht dat het 11 uur 's ochtends was. Ja, dat krijg je als je dag en nacht ritme omdraait. Ja, dat is inderdaad heel vervelend. Maar, even kijken hoor. Zie je hem al aankomen vliegen vanuit welke kant kom je? Ik zie daar iets knipperen in de lucht. Maar ik gebruik even mijn sniper om erin te zoomen. Ik ga niet schieten. Oh, shit. Hey, dat is een watervliegtuig. Ja. Kan je wel landen hier? Ja, tuurlijk kan dat. Heb je wel wieltjes? Ik wil je eerst even wat anders laten zien. Oh, oké. Vuurwerk. Vuurwerk? Heb jij vuurwerk? Oh, wow, wat gebeurt er? Wacht even. ik zie het niet. Wat is er gebeurd? Was je nog niet buiten? Ja, ik was wel buiten, maar alles trilde en je zat recht boven me. Ben je ontploft? Nee. Waar ben je? Ik heb een nieuw... Kijk, voor je neus. Oh, je zit voor mij recht boven... Oh, shit! Gast, je zit recht boven me. Ik kan je vliegtuig niet zien. Wacht, ik weet niet wat er gebeurt. Ben je met alle bombarderen? Ja, daar ben je. Wow! Jouw vliegtuig kan gewoon verticaal naar beneden. Yes. Het is een soort van high gravity propellers. Oh, doe nog eens die bommen. Niet als ik zo laag ben, maar dat kunnen we zo meteen wel even doen. Oh ja, nu snap ik waarom. Je zei, ik ga hier voor de deur landen. Ik dacht, ben je wel helemaal 100? Want er is hier gewoon een vliegveld om de hoek. Maar ja, met zo'n vliegtuig kan dat wel inderdaad. Ja, zeker. En er zit ook een leuke gun achterop. Die heb ik speciaal geïnstalleerd voor jou. Waar moet ik instappen? Kan ik hier? Aan de andere kant. Oké, andere kant. Voor de mensen die nu zitten kijken, dit is trouwens de allereerste keer dat ik deze DLC speel. Dus dit is allemaal voor mij hartstikke nieuw. Oké, ik stap in. De deur is open. Thanks. Als je pijltje opzij indrukt, naar rechts, lang ingedrukt houden, dan kun je naar de gun toe. Als je dat zou willen. Ja, ik zit eerst even naar de mooie cockpit te kijken van je. Oh, ik vind het wel vet, een propellervliegtuig. Oké. Ja. Dus even kijken, wat doet het pijltje naar rechts? Oh, wat gebeurt er? Ik loop in één keer naar achter. Oh, ik schrok me helemaal kapot. Ja, je hebt net de flash gedaan, dat was één keer indrukken. Dit is wel vet hoor. Oké, we gaan even switchen hoor. Dit kan even bumpy worden, bumpy ride. Bumpy ride? Oh, ja. Oh, supervet. Oh, nice.
En dan gaan we even naar de... Want jij hebt de hangar nog helemaal niet gezien, of wel? Nee, ik heb de hangar... Ik heb nog niet eens video's ervan gekeken. Ik weet nog helemaal niks van deze DLC. Dit is de Noose T83782. Asking for clearance to land at Army Base Zancudo. Ja, ik ga weer voorin zitten hoor. Het is veel te koud buiten achterin. Ik heb even opgeroepen naar Zancudo dat ik iemand meeneem. Hopelijk wordt het geaccepteerd. Want ik heb natuurlijk nu een license gekregen daar om daar te mogen landen. Maar ik weet niet hoe het met jou zit. Aangezien je vier weken van de kaart bent verdwenen. Ja, je moet gewoon even doorgeven dat ik een vriend van jou ben, toch? Dan mag het toch wel? Ja, dat heb ik net gedaan. Alleen ik weet niet of ze het accepteren. Okay. Ik heb nog geen antwoord teruggekregen. Ik maak me wel een beetje zorgen om je vliegskills, Joey. We gaan helemaal in de weer. Dit is toch niet de aanvliegroute? Oh, dit is wel de aanvliegroute. Ik zat al even te kijken. Oh, ik schrok al. Ik zie in één keer die grond zo dichtbij komen. Ja, nee, we moeten wel even alignen met de landingsbaan natuurlijk, hè. Want ja, dat moet natuurlijk wel... Oh, Lester belt. Daar heb ik even geen tijd voor, Lester! Ik ben druk bezig met een landing. Ja, je mag niet bellen opstijgen onder het vliegen, hoor. Je mag niet bellen onder het vliegen. Dat mag ook niet in de auto. Dat is een slecht voorbeeld. Opstijgen en bellen was wel moeilijk. Laat staan landen. Want landen is nog iets moeilijker dan opstijgen. Oké. Okay. Moet ik nog wat doen voor jou als co-pilot? Hou de flares in de gaten. Als de legerbasis wel gaat lokken, even een tikje opzij. Dan kunnen we in ieder geval de bommen een beetje, de range. Doe maar eens één klein tikje op je rechter D-pad. Wat was dat? Dat zijn flares. Dat zijn flares, even kijken hoor. Oh! Oké, dat is wel vet. Dit heb ik echt heel erg gemist in GTA. Dit had je al in de mods en nu heb je het eindelijk in de game. Kijk even naar de palmboom! Wie zet hier nou een palmboom voor de landingsbaan neer? Ja. Welkom to Fort Secudo Airspace. You got low level. Oké, voor mij mag ik hier landen. Land and proceed directly to your hangar. Je hebt de clearance gekregen om in mijn hangar te komen? Volgens mij wel. Ik blijf in ieder geval lekker hierin zitten. Oh, kijk uit! Kijk uit! Remmen, Joey! Ja, ik rem. Het is een zwaar vliegtuig, vooral als jij erbij in zit. Oh, dankjewel. Zulke zware botten heb ik nou ook weer niet, Joey. Nee, niet je botten, je bommen die je bij je hebt. Al je sticky bombs en granaten en... Ik heb altijd een rugzak bij me, maar ik denk dat dit vliegtuig ook redelijk zwaar is. Ja, dit vliegtuig. Met hoeveel mensen kan je erin trouwens? Met z'n vijven? Met z'n vijven. Cool. Eentje voor de co-piloot, voor de flares natuurlijk. En dan heb je nog een backseater voor de achterkant, hè, om een beetje alles in de gaten te houden. Het vliegtuig klinkt wel lekker hoor, zo met die motor. Lekker dat gebrom. Het is wel echt een vet vliegtuig. Welke hangar is voor jou? Is het die ene waar al de straaljager staat of is die grote? Nee, de grote, daarnaast. Oké. Doe voorzichtig. We moeten even een netjes taxi in natuurlijk, want we zijn nu op de legerbasis. En we hebben dus low level clearance, dus als we ook maar iets fout doen, dan worden we gelijk weggestuurd en beschoten. Het is een low level clearance, dus het is niet de bedoeling dat je hier een raket afschiet, zeg maar. Je mag ook niet in de legerstraaljagers. Je mag alleen gebruik maken van eigen vliegtuig. Oké, op zich is eigenlijk redelijk logisch natuurlijk. Het is niet zo van, hey, ik heb nu een hangar hier op de airport en nou mag ik in alle straaljagers. Nee, ik snap ze wel. Oh, wat gaan we hier? Parkeren we hier? Ben je klaar om naar binnen te gaan? Wow, de deur gaat gewoon open. Ja. Oké, deze DLC is best wel hard. Het noodvliegtuig. Maar je gaat schrikken als je binnenkomt, man, want ik heb nog wat meer vliegtuigen. Oké, daar gaan we, jongens. Daar gaan we. Tromgeroffel. Wow! Wow! Netjes geparkeerd, toch? Wat vind je van mijn Hydra trouwens? Die kan je nu in deze hangar kun je die pimpen. Ik heb hem zwart gemaakt. Super vet. Maar die Hydra die had je al eerder, toch? En die kan je dan ook hier inzetten. Ja, die Hydra. Je kan al je vliegtuigen hierin zetten en dan kun je ze ook pimpen. Maar ik kan hem ook een ander kleurtje maken. Ik kan hem bijvoorbeeld ook... ik kan het wel even laten zien. Hè? Dan heb je gelijk ook een beetje door hoe alles werkt. Ik ben benieuwd. Ik ben nog in ieder geval mijn lege outfit, dus ik pas hem van mijn omgeving. Kijk, als ik hem bijvoorbeeld respray, dan kan ik bijvoorbeeld ook metallic doen. En dan zie je hem veranderen van kleur. Oh ja. Oh, dat is wel vet. Ja. Oranje! Oranje! Een oranje Hydra! Een oranje Hydra, kom aan, doe het! Doe het! Roze. It's my color! Oranje, Joey. Orange? Okay. Ja. Dit is wel een beetje goud oranje volgens mij. Je hebt ook andere kleuren. Nee, dat was rood. Die eerste oranje die je zag, dat was rood. Dat was dan lava. Dan ben ik kleurenblind. Oké. Ja. Bepaald, ja, ik vind hem hartstikke mooi. Wat is dit dan voor helikopters? Zijn dit ook helikopters die je allemaal kan gebruiken? Ja, alles kleintjes. Wat in staat kun je gebruiken. Ja, die kleintje daar niet. Die is kapot. Dat ding ziet er ook een beetje uit als een... Maar deze kun je wel gebruiken, deze kleintje hier zo. En heb ik hier nog een mini-jet staan. Die alleen werkt met boosten. Dus die is best wel moeilijk te besturen. Nou, ik weet niet of je deze nog kent van Flight Simulator X. Oh yeah! Ik heb hem nu eindelijk zelf, man. Kan ik daar ook nog in vliegen? Of kan jij dat alleen? Ja, dan moet ik hem eerst naar buiten rijden en dan kun jij erin vliegen. Wacht, wat is dit voor vliegtuig dan? Dit is een MiG of zo. Hoe noem je dat ding? Ja, dit is eentje uit Vietnam hoor nog.
Heb je deze legaal verkregen, Joey? Of heb je deze... Ik heb ze allemaal netjes gekocht op Borst. Je hebt ze allemaal netjes gekocht. Is er nog meer hierboven? Ik zie hier ook nog allemaal trappen naar boven lopen. Komen dan ergens uit? Namelijk allemaal tweedehands aangeboden. Ja, je kunt hierboven door de hangar een beetje heen lopen. Dan kun je een mooie overzicht krijgen van alles. Dan heb je ook nog een speciale soort van room of is het echt alleen de hangar? Het is geen terugtrekruimte. Ja, ik heb ook een war room en een slaapkamer. Alles, oh. Zeker. Hier ligt de sniper trouwens, voor de liefhebber. Ah oh ja, ik ben een sniper, dankjewel. Altijd handig, die ammo. Yes. Nou ja, je kan nog verder naar boven trouwens. Je kunt echt alles van boven ook mooi bekijken. Dat is nog wel weer vet. En hoeveel heeft deze hangar je nou gekocht? En hoeveel kost jou de licentie om op een legerbasis zo'n hangar te mogen hebben? Volgens mij 3-4 miljoen. Oké, en dan per vliegtuig betaal je ook? 2 miljoen. Oké. Dat valt... Nou ja, valt nog mee. Het is... Nee, eigenlijk niet. Dus, maar, het is in ieder geval... je bent een rijke tata, dus dan kan het. Martin, ik heb geen tijd voor je. Even kijken hoor. Ik ben hier eigenlijk nog nooit zelf geweest. Ik vraag me nou, laten we eens eventjes... Ik zoek jouw kamer of zo. Ik moet even naar de wc. Is er ergens een wc in deze hangar? Ja, kom, volg mij. Oké, ik volg je. Ik kan hier ook pizza eten trouwens. Ik heb hier nog pizza van gisteravond liggen als je nog trek hebt. Wat is dit voor ruimte dan? Wil je nog pizzaatje hier zo? Wat is dit? Ik ben nu in de storage room. Wow, wat is dit voor kamer? Is dit jouw kantoor? Ja, dat is mijn kantoor. Oeh, yeah. En wat is dit? Maar je wou toch naar het toilet? Die zit hier. Ja, ik ben onderweg. Sorry, ik was even aan het rondkijken. Waar ben je? Andere kant. Oh, ja. Hallo. Hallo. Hier zit mijn toilet, man. Het toilet is hier. Zo, je hebt zelfs een slaapkamer in je hangar! Ja, zeker. Wow! President chill, hè? Of presidential. Presidential master room. Oké. Het ziet wel goed uit. Alleen, hartstikke mooi schilderij. Ik poepte altijd in dit, maar hier, dit was dus blijkbaar voor fruit en appels. Oh, ik ga hier snel maar weg. Ik wil het gewoon niet weten. Is er een wc? Sorry. Heb je geen butler of zo hier ergens die kan zeggen? Ja, wel. Die zit aan de overkant. Mijn je hebt echt een butler. Nou ja, het is geen butler. Of wel een guy die hier werkt? Ja, zeker. Oh, ik kan hier niet overheen klimmen. Freerun is verboden hier. Ja, het is Marcus. Marcus die werkt hier zo. Oké, nou, zullen we even Marcus gedag zeggen. Marcus, Peter. Marcus. Hallo, Marcus. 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 Hij werkt hier, volgens mij. Het is een ex-army piloot. Marcus, waar ben je nou? Oh, hier is hij. Hier. Hey, Marcus. Hey, Marcus. Hallo. Hey, ik ben een vriend van Joey en ik kom af en toe jullie vliegtuigen lenen. Ik heb vliegbuffet en zo. Ja, dit is Marcus. Hij is ontslagen uit het leger en ik heb hem nu aangenomen om hier te werken. Is hij ontslagen uit het leger omdat hij iets fout heeft gedaan of is hij gewoon te oud en heeft te veel meegemaakt? Nee, hij heeft iets fout gedaan, maar dat moet je niet tegen hem zeggen. Laten we dat niet doen. Oké. Maar ja, ik heb eigenlijk een paar nieuwe vliegtuigen gekocht, ook omdat jij vandaag langs ging komen. Zoals dat kleine kuddingetje daar zo, dit helikoptertje. En deze nieuwe... ja, ik weet niet wat het is. Een soort van vliegtuig. Ik dacht misschien is het leuk om deze samen te gaan pimpen. Ah. Ik wil hem wel uitproberen. Wat is dit? Hij heeft echt een mini propeller aan de voorkant. Ja. Maar het is een boost jet. Er zit een raketmotor achterin. Ja, er zit een raketmotor achter. En waarschijnlijk is dat propellertje aan de voorkant alleen maar om energie op te wekken of zo. Om te taxiën. Ah. Maar we kunnen hem dus modifieren. Dus ik ga er even armor op zetten en zo. En countermeasures. Wat voor countermeasures willen we? Flares of smoke? Ik denk dat je meest hebt aan flares als je gelokt wordt. Oké, we doen flares erop. Bommen, clusterbommen natuurlijk. Tuurlijk. Handling. Race handling. Livery. Oké, nou komt het. Wat gaan we doen? Hoe wil je eruit? Doe die paarse. Deze? Ja. Ja, deze is wel vet, hè? Die is heel vet. Is die duur? Ja, die was best duur. Homing missiles erop. Trust, rocket boost upgrade. En wil je er vliegen? Laten we naar buiten. Oké, ik wil er wel een keer voor de eerste keer vliegen. Ik ben wel echt heel benieuwd hoe dit vliegtuig vliegt. Ik heb het er ook nog mee. Gaan we alle vliegtuigen uitproberen of wat gaan we doen? We moeten straks missies gaan doen. We hebben haast, we moeten missies doen. Straks gaan we nog even een missietje doen. We moeten natuurlijk ook geld verdienen. Dat is waar. Ja, natuurlijk. Je hebt al deze dure dingen gekocht. Hoe kom ik naar buiten hier? Moet je natuurlijk ook geld verdienen om die vliegtuigen terug te verdienen, natuurlijk. Oh, Oké, voor mij vliegt dat ding een beetje hetzelfde als een rocket Voltic, of niet? Ja, een beetje wel. Alleen stop de straalmotor niet. Joey, voor mij ga je richting de maan. Echt hè? Oh shit, dit ding vliegt moeilijk! Okay. Kan je ook nog landen, Joey? Ik wil ook nog vliegen, hè? Ja, ik ga het proberen. Ik ga proberen te landen. Ik word beschoten, Joey! Ik word beschoten! Help! Nee! Help! Mag je niet alleen... Ik mag hier niet meer komen! Joey, auw!
Au, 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 au. Land dat ding, ik wil weg hier, Joey, land dat ding. Oké, ik kom eraan, ik kom eraan. Doe je nee, nou? Nee! Dat is toch geen manier om te landen, maat! Hij is geland. Oh. Ja, Joey, sorry, maar ik moet jouw legervrienden neerschieten, want anders ga ik dood. Ja, ik ga sowieso dood, denk ik. Ik ga nooit meer op tijd kunnen instappen. Oh, Joey, ze schieten met automatische wapens op me. Oh, help. Nee. Nee! Help! Ik kom naar je toe. Help! Auw! Ah. Nee, Stefan! Ben je dood? Ja, ik rende maar naar een straaljager toe. Ik dacht, ik neem de straaljager gewoon mee en dan komt het allemaal goed. Maar... Oh my god. Oké, maar dus blijkbaar als je geen bunker hebt, mag je niet komen. Nee, Joey. Oké, wacht, ik ga eens even iemand opbellen. Mijn mechanic. Misschien komt er even een auto erop. Als jij nou even naar de ingang van de legerbaas komt en even die security guard uitlegt dat ik gewoon naar binnen mag. Dat zou echt heel erg helpen. Nou, ik land hem hier, dan kun je erin vliegen. Kom. Nou, ik denk... Oh nee, dat is toch geen landing, Joey? Wat is het nou? Moeilijk, okay. Het is moeilijk! Het lijkt meer op een flinke crash. Leef je nog? Ja, ik leef toch. Oké, wacht. Dan mag jij even met mijn mooie Zentorno straks weer de legerbaas oprijden. Oké. Dan pak ik jouw vliegtuig wel even. Wil je er wel voorzichtig mee zijn, want hij is echt, gek. Dit vliegtuig is gek. Ik ga mijn best. Ik heb een insurance, dus als ik een mol dan waarschijnlijk moet ik het dan zelf ook betalen. Dan heb je geen insurance, anders betaalt de insurance het dan. Ja, maar ja, je weet, je moet sowieso altijd betalen in het spel, dat is een beetje. Oké, Stefan, ik zet hem voor je klaar. Het enige wat je moet doen is je linker thumbstick één keer indrukken en direct naar achteren gaan, direct optrekken. Oké. Dus ik kan gewoon opstijgen hier zonder dat er een opstijgding is, een landingsbaan? Ja, gewoon je linker thumbstick indrukken en naar achteren trekken, dat ding. Oké, jongens. Prepare yourself! Okay? Jongens, op hoop van zegen, ik ga nog even duimen. Komt helemaal goed. Oké. En natuurlijk je gas ingedrukte. Gas, linker thumbstick en omhoog. Oké, Joey. Mijn allereerste poging om te gaan vliegen met het vliegtuig. Ja, wacht. Ik heb een idee. Heb je nog tips? Je moet dus het gas indrukken. Tegelijkertijd druk je linker thumbstick in zodat je gaat boosten. En je moet je linker thumbstick dan ook gelijk naar achter trekken zodat je niet in de zee belandt. Maar Joey, ik heb een knuppeltje. Ik heb geen controller. Ja, gewoon dat knuppeltje. Even bovenop die knuppel zit een knop voor je boosting. Is dat die rode knop? Nee, dat zijn de wapens! Oké. Niet aan de wapens zitten. Welk knopje moet ik dan indrukken? Dat knopje ernaast. Oh, aan de achterkant? Ja. Zeker weten? Ja, zolang jij niet je guns aan hebt staan, en volgens mij heb je guns nu niet aanstaan, kun je gewoon op dat knopje drukken. Die correspondeert met een linker thumbstick. Oké. In the real world. Ik rij wel iets achter als je het goed vindt. Ja, oké. Ik geef het startsein met deze plairgun. Is goed. Oké. Als die afgaat, dan mag je gaan, oké? 3. Tel jij af. 2, 1, go! Hij doet het niet! Oh, Joey! Oh, shit! Wow, ik ga naar de maan! Ah, geen kracht alle kanten, wow! Oké, hoe doe je die boost weer uit? Linker thumbstick. Oh. Zelfde knopje. Heb je nog een manier om je wielen in te klappen, of is dat niet nodig? Nee, dat kan niet bij dit vliegtuig. Oké. Oh, wacht. Nee, dat is Military Air Force, daar mag je niet heen. Ik ga even kijken of ik clearance voor jou kan regelen op de legerbasis. Dat zou heel fijn. Ah, shit! Dit gaat zo snel! Dat ding, alsjeblieft niet laten neerstorten, oké? Dat ding was 3 miljoen. Okay? 3 miljoen? Oké. Nou ja. Hij is wel vet, hij gaat wel hard. Ja, met upgrade. Oh! Ik dacht dat je zo de berg in vloog. Ik keek met de sniper. Nee, gaat goed. Komt goed, ik ben een professionele vlieger. Okay, ik zie je nog steeds op de radar. Zolang ik op de radar zie, ben ik blij. Als dat niet meer het geval is, dan ga ik huilen, oké? Ik doe mijn best. Ik doe wel loopings boven de bergen, dat is allemaal veilig, toch? Oh shit! Oh, oké, komt goed. Niks aan de hand, Joey. Niks aan de hand. Ik ga even kijken of ik met die man op de legerbasis wat kan regelen voor jou. Maak je geen zorgen. Ik ga even proberen het vliegtuig aan de grond te zetten vlakbij mijn bunker, ja? Dat is toch hier op de hoek. Nee! Niet landen, oké? Hey, Joey, voor mij is de benzine op. De boost doet het niet meer. Oké. Hey, gozer. Ik heb een maat bij me. Oké, wacht. Hoe land ik dit ding? Ik ben... Stefan, even het headset verkeer rustig, oké? Ik ben even aan het praten met deze meneer hier. Oké, touchdown. Gaat goed. Een beetje bumpy landing, maar... Hij is nog heel, Joey. In ieder geval, die gasten op de legerbaas zeiden tegen mij dat jij onder contract moet staan bij mij, anders mag je de legerbaas niet op. Dus ik ben bang dat we zo meteen even naar een
ander gedeelte van het eiland moeten om daar even een contract te tekenen. Oké, is goed. Waar wil je dat ik het liefst het vliegtuig achterlaat? Laat hem maar gewoon achter bij jou. Ik zet hem in de loods, ja? Ja, ik zorg wel dat hij opgehaald wordt. Ik bel even mijn... Ja, maar dan zet ik hem wel even in de loods. En anders staat hij hier midden op de landingsbaan, weet je. En dan krijg je weer van die boze mensen. Oh. Wow, dit ding is wel echt moeilijk te landen, zeg. Oh, wat? Ah, stop. Kun jij even mijn vliegtuig ophalen bij Mackenzie Airfield? Oké, thanks bro. Oké. Hij haalt hem op zo meteen, geen stress. Ik zet hem even in de loods, ja? Dan ga ik even regelen dat we in een nieuwe wereld komen waar je wel voor mij kan werken. Ah, I got it. Oké, is goed. Ik rijd nog heel veel veilig naar binnen toe. Ik ga maar niet mijn linkerstikje gebruiken om iets sneller te laten gaan, want echt snel taxi doet hij niet. Hij kan snel vliegen, maar taxi gaat niet zo snel. Oké, Joey, één seconde nog. Hij staat bijna veilig hier in de garage. Zo. Oké, ik denk dat je mechanic hem hier wel kan vinden. Ik heb alles uitgezet. Ja, is het fix? Ja, ik ben geland en hij staat veilig in de lood. Oké, nou dan zie ik jou zo in een nieuwe wereld. Oké, tot zo. Traveling through dimensions. Stefan. Ja, ik sta hier nu ergens te chillen midden op een landingsbaan. Vertel het maar. Ik ben net in een zwart gat gesprongen. Ik zit nu in een andere dimensie waar we wel samen kunnen werken. Een andere dimensie? Moet ik met dat vliegtuig het zwarte gat invliegen dan? Nee. Oh, dat deed pijn, jongen, dat zwarte gat. Maar in ieder geval, ik ga je nou even een speciale invite sturen en dan daarmee kun je het zwarte gat openen. Zie ik je zo, oké? Het zwarte gat, oké. Het zwarte gat. Goed. Komt-ie. Dan, hè. Stefan! Ja, Joey? Ben je door het zwarte gat? Ja, ik ben door het zwarte gat. Ik heb ook zojuist gezien dat je mechanic je straaljager heeft meegenomen. Aardige vent trouwens. Ja, dat is een goede gast. Ik kom nou landen, oké? Ik weet niet wat er met het vliegtuig is gebeurd. Oh. Maar deze is wel moeilijk te besturen, hoor. Welk vliegtuig heb je nu, Joey? Het feestvliegtuig. Het feestvliegtuig, oké. Ik zie iets op de radar aankomen vliegen, maar ik kan je nog niet goed zien. Ik zie daar iets in de verte. Wat zie ik daar nou? There we go. Oh, dat hele kleine stipje wat daar aankomt rijden. Is dat je vliegtuig? Heb je wielen wel uitgeklapt? Of hoort dat zo? Ja, dit is mijn feestvliegtuig. Je feestvliegtuig. Je moet wel remmen. Remmen. Oeh. Ah, deze is wel vet. Ja, boy! Deze is wel vet. Maar die wielen zijn echt uitgeklapt. Hij is wel heel laag op de grond. Ik kan ook even in dit vliegtuig gaan, Joey, of niet? Ja, als jij meevliegt in dat vliegtuig, dan mieten we gewoon op de legerbaas. Maar ik wou deze even laten zien, want ik vond hem wel vet, weet je? Ik vind hem er ook heel vet uitzien. Het is mijn feestvliegtuig. Ja, gewoon letterlijk. Dus wat gaan we doen? Gaan we onze vliegskills laten zien? Dit is een heel snel vliegtuig trouwens. Wil je een wedstrijdje noemen? Die van mij is niet zo snel. Turbo mode! Ja? Turbo, oké. Okay. Oh, nee. Oh, dit is oneerlijk. Mijn vliegtuig is niet zo snel. Jij hebt zelfs flares. Wat is het nou? Dit is een feestvliegtuig, boy. Ja, ik zit in het enige echte sigarettenmerk Redwood vliegtuig. Oh my god. Rook is dood. Oh, ik ga dood! Oh, wat doe je? Joey, wat doe je? Ik raakte de controle even kwijt. Oh, dat ging bijna fout. Je moet dat knuppeltje ook goed vasthouden. Ja, ik weet het. Kom je nog terug of ik zie er alleen maar een stipje in de verte vliegen? Ik align even mijn vliegtuig met de landingsbasis. Maar gaan we weer richting de legerbasis om nog... We moeten daar even een missie starten. En je bent nu welkom, ik heb de papieren allemaal geregeld. Ja, je kan gewoon landen. Mag ik ook met dit vliegtuig landen? Ja, okay, ja, dat mag. Zolang je maar niks kapot maakt daar, mag je daar. Oké, is goed. Hier, no way, vliegtuig nummer LS6152 voor... de Sakuda, hoe heet dat ook weer dat vliegveld? Sakuda Air Force Base. Permission to land. Joey, geef een missie. Ik kom de straaljager! Permission granted! Permission granted, boy! Joey, er vliegt hier een straaljager. Die ik word gelokt. Ik word gelokt. Het leger doet... Joey! Joey! Ja? Joey! Ja? Spring eruit! Ja, ik weet het! Ik weet het! Heb ik een parachute? Ja. Oh. Joey, ik ben zo uit de lucht geschoten. Joey, kijk uit, er is een vijandelijk vliegtuig hier in Neo. Oké.
Oké. Kijk, ja, ik moet steeds landen. Dit ding is dus heel moeilijk om te landen. Zodra je gas geeft, zit je alweer in de lucht, omdat het zo licht is. Mag ik wel van het leger voor ons eigen veiligheid een andere straaljager uit de lucht schieten als die bij ons in de buurt is? Nee. Maar hij is verhelderlijk. Hij heeft zojuist op mij geschoten. Hij komt eraan. Hij komt er. Daar is hij. Kom gewoon lekker de hangar in, man. Dan ben je ook veilig. Uh-oh. Oh, Joey, hij schiet een raket op ons. Hij schiet een raket op jou. Wat heb ik hem misdaan? Ik weet het niet, Stefan. Maar kom gewoon lekker naar binnen. Kom gewoon lekker naar binnen, Pip. Maar hij heeft flares, dit is zo oneerlijk. Oh, het is een echte ander mens. Het is geen legerpersoon. Heb ik geen... Het is niet, ik vind het niet veilig hier. Als mensen dit al doen, ik heb helemaal niks misdaan. Je kan in ieder geval naar binnen. Oké, ik ga naar binnen, Joey. Ik denk dat we ook echt een beter vliegtuig nodig hebben, man. Ik wist niet dat de dreiging zo hoog was in Los Santos. Misschien moeten we wel een vliegtuig nemen met allemaal gekke raketten en alles wat hier in mijn arsenaal staat heeft bijna raketten, dus maak je geen zorgen. Joey, vind je het een idee om eerst het luchtruim hier veiliger te maken? Dat we eerst even die guy gaan afknallen, of is dat te lastig? Live life without regrets, you know. Danger is fun. Danger is exciting. Ik ga even op de laptop kijken of we een missie hebben. Oké, dat is goed. Ik ga even met je mee. Ik wil jou... Wat zijn die ruimtes aan de andere kant daarboven eigenlijk, trouwens? Werkruimtes. Ook werk. Is dat mijn kantoor? Je mag het als kantoor gebruiken, maar volgens mij is het gewoon opslagruimte. Oké, ik ga er heel even heen. Ik ga heel even kijken of ik hier mijn No Way kantoor kan starten. Ik zoek namelijk nog een ruimte waar ik een kantoortje kan starten. Nee! Sorry. Jongen, wat is dit nou? Ik druk het al zit op ik weer, zit ik weer in het zwarte gat? Dan zit ik gewoon weer in het zwarte gat. Wat doe je me aan? Het spijt me, man. Ik vind het niet fijn om geteleporteerd te worden. We worden al mijn cellen uit elkaar getrokken en ben ik in één keer van A naar B. Oké. Okay, we moeten deze missie in een buzzer doen. Ben je er klaar voor? Een echte lege missie. Ja, heeft die ook leuke dingetjes voor de bijna... Hey, dit ding heeft helemaal niks. Is ja, een camera. Waarom zo'n skere missie? We hebben allemaal mooie vliegtuigen en dan moeten we in een buzzer. Ja, omdat... Dat moet ook gebeuren. Oh, ik wil voorin. Oh, wacht. Oké, maakt niet uit. We moeten even chemicals ophalen voor ons. Joey. Kunnen we wel een beetje opschieten? Ik heb geen jas aan en het is best wel koud om hier aan de buitenkant te hangen. Het lijkt altijd warm in Los Santos, maar het is nu langzaam herfst aan het worden, weet je. En... Ja, wil je voorin zitten? Als het kan wel. Oh, we hebben maar 20 minuten. Dat gaat het wel lukken, toch? Ja. Oh ja, nou gaat hij aan de andere kant zitten. Gast, ga er gewoon uit. Oké. Doe deze deur open. Goed zo. Oké, ik zit. Let's go. Wacht, ik moet mijn deur wel dicht doen voordat je wegvliegt. Ja, dat kan je toch wel doen terwijl we vliegen. Oh. Live life, de co-pilot, helikopter, press, pels naar rechts voor de surveillance. Oh, ik heb een camera. Dat is leuk. Kun je surveillen? Ja, leuk, toch? Ik voel me nou net een politieagent. Ja? Maar ik ben trouwens wel echt het vetste beroep wat er bestaat. Om in de Zulu helikopter om daar de camera te bedienen. Het lijkt mij het vetste om te vliegen. Ja, maar ja, weet je, dan heb je wel iets meer skills nodig, denk ik. Als dat jij een GTA hebt. Hoezo, dat zijn toch brede skills? Hier, kijk wat ik doe. Dicht bij de berg vliegen. Misschien vragen aan Jan Willem of je een keer mee mag met de politie heen. Ik wil wel zeggen dat je hem zelf wil besturen, dat jij die GTA skills hebt. Ik denk dat het gelijk einde is van JW Vlogs. Oké. Gisteravond is een politiehelikopter gevonden, ergens midden in de Noordzee. Er is iemand gaan joyflyen met een politiehelikopter. Oké, search Mount Cordo voor de crashed Maverick. Oké, wacht, dat kan ik goed doen, daar heb ik een camera. We worden gelokt, Joey, gooi die flares! Raket onderweg, twee raket onderweg! Nee! Joey! Jump! Oh, dude, what is dit? Live life without regrets, you know. Danger is fun. Danger is exciting. Oh. Dat is, ik zei toch dat we die straaljager uit de lucht moesten schieten. Ja, oké, je hebt gelijk. Het luchtruim is gevaarlijk. Oh, daar gaat de helikopter. Daar gaat weer 3 miljoen. Oh. Maar ja, probeer op een weg te landen. Op een weg? Er is hier helemaal nergens een weg. Dit is de meest onbegaanbare plek daarbij, op aarde. Daarbij het meer is een weg. Oké, we gaan naar de weg. Jij gaat naar die weg. Oké, maar is het nog een idee om die straaljager even wraak op die straaljager te nemen? Want... Ja, dat is een goed idee. Oké, straaljager. Je bent van ons. Ja. Yeah. We're coming to get you. Je hebt nu de oorlog verklaard, ja? Aan Killer J
Nation en No Way Gaming. Dat was echt een verkeerde zet, maat. Killer J Army? Excuus. Killer J Nation is gewoon een dingetje, weet je. Oké, daar gaat hij. Perfecte landing. Oh. Oh, shit! Op de auto. Oh my god. Nou, gelukkig is die medic wel snel met het reviven. Waar is die straaljager? Waar is de straaljager? De straaljager die komt gewoon aanvliegen met één missie, schiet als het de lucht en gaat weer weg. Waarom kan ik geen buzzer? Die straaljager schiet volgens mij alle heli's uit de lucht, man. Ik zie hem nu ook weer achter een andere helikopter zitten. Kom maar. Ik heb even geregeld. Dim 4 AP. You're ours, man. Ik heb het geregeld. We hebben nu eentje met raketten. We kunnen onszelf nu verdedigen. En nog iets. Joey, heb je misschien niet heel toevallig een anti-air gun of zo? Nee. Oh, die DLC dingen heb je niet? Nee, nog niet. Dus misschien moeten we er straks eens even voor de volgende aflevering eentje kopen. Als we nog een keer last hebben van zo'n guy als dit. Oké, hou jij de radar ook in de gaten? Ik doe de radar in de gaten. Oké. Het slechte nieuws is dat er twee helikopters vliegen en die vliegen aan de andere kant van het meer. En dat die straaljager er nu recht achteraan zit. En waarschijnlijk nu twee raketten op een van die helikopters schiet. Er is één stipje van de kaart verdwenen, Joey. Hij zit nu achter ons aan van mij. Oh nee, hij draait. Hij gaat nu voor de andere helikopter. Het zou ook fijn zijn als jij de helikopter in de lucht houdt. Ja, ik zat achter me te kijken. Sorry. Dat moet je niet doen als je recht op een berg afvliegt. Ja, ik weet het. Er zijn zojuist twee helikopters neergeschoten door een vijandelijke straaljager. En die vliegt nu boven de San Sonora Desert. En hij draait nu onze EO in. Joey, hij komt nu recht op ons af. Vanaf het water nu. Hij is aan de overkant van aan het water. Oh, daar zie je hem al, daar komt hij. Is dat hem? Ja, recht voor ons. Oh, sorry. Hij vliegt recht op ons af, Joey. Dat die stip daar in de lucht, dat is hem. Ik wacht tot ik een lock krijg. Dat is hem. Ik wacht tot ik een lock krijg. Maar dat is te laat. Het is een straaljager, Joey. Oh. Oh, shit. Don't bite the raket. Dead dodge, bro. Dead dodge. Oh, hij zit achter ons. Hij zit achter ons nu. Rij om. Hij vliegt weg. Hij geeft het op. Oké, snel, go. Ga naar ons objective, ik hou hem in de gaten. Hij vliegt weer terug richting het water. Bro, ik weet niet of hij nog een andere ziet. Hij is aan het keren! Hij komt er weer aan, draai om! Wachten. Hij vliegt nu in een hoek op ons af, niet meer van het water, vanaf de bergen. Rechts van ons. Ja, rechts voor ons. Oh, hij gaat schieten met zijn minigun. Kijk, hij niet stil hangen. Oh, Joey. Oh, dodge, that shit, boy. Oh, dat is dichtbij. Schiet de raket op hem. Hij moet dood. Dat gaan we toch nooit doen met... Wacht, ik moet eigenlijk naar de andere stoel. Oh, die ene raket zit nog achter hem aan. Jammer. Ik kan toch niet schieten met een Uzi? Wat is dit? Ah, ik kan alleen maar met een Uzi op hem schieten. Hij heeft wel struggles. Hij is aan het ontwijken. Hij heeft voor mij geen flares, maar hij is wel gevaarlijk. Uh-oh. Daar komt hij weer. Kijk uit. Joey, wat moeten we nou met deze situatie? Waarom zit je? Je zit op mijn... Oké. Okay. Wat gebeurt er, Joey? We're going down. Ik had gewoon moeten blijven zitten. Een helikopter kan toch niet neerstorten, Joey? Een helikopter kan niet neerstorten. Een helikopter die zakt gewoon naar beneden op het moment dat er iets fout gaat. Wat heb jij voor helikopter? Hij zakt ook gewoon naar beneden. Maar we zakten wel een beetje fout. Ik heb een hekel aan Apollo, no! Ik ben een Porty guy. We hebben wel een beetje... Je zei toch een makkelijke missie, Stefan? Weet je dit makkelijk? Ja, maar dat krijg je als iedereen's vliegtuigen en straaljagen. Hij vliegt ook gelijk weg, hè, die man. Mag niet zeggen. Dat mag niet zeggen, dan krijg je geen monetization. Dus, je mag toch gewoon modder zeggen? Nee, maar modder. Die modder! Ik wou iets anders zeggen. Het eindigt op ukker. Wat zei je? Eindigt op... Het eindigt op ukker. Modder ukker. Hey, maar... Modder F. Shh, mag ik niet zeggen? Modder F. Shh.
Oké, okay, maar Joey, Usher. Kunnen wij niet gewoon nu naar die search ding gaan zonder helikopter? Nu val ik ook nog dood. Au. We hebben die camera nodig om dat ding te vinden. Mag je ook kut zeggen in je video's? Mag niet, sst. Oh. Ah, ik kon die berg niet op hoor. Kom op, je hebt toch conditietraining? Je hebt in het leger gezeten, poppetje. We hebben die P-camera nodig. Die camera, om die... Gast! Gaat nu wel een beetje ver, hè? Oké. Okay. K van... K... Oké, stoppen nu. We mogen echt niet meer schelden. Wordt alles Thijs. Oké. Als je dat zegt, dan word je ook gediend. Oké, stop Joey, je mag het niet meer vertellen. Ja? Oké. Anders ga ik failliet. Oké. Waar moeten we... Gast, regel helikopter. Oké, ik kom deze berg niet over. Mijn poppetje heeft die skills niet. Hij heeft gewoon slappe benen. Hij had gewoon beter zijn benen moeten trainen ofzo. Ik mag nog 4 seconden geen vehicle regelen. Oh, 4 seconden maar. Oké, dat scheelt. Oké, ik ben er bijna Joey. Ik ben bijna op de berg. Ik vind het ook zo jammer dat die gasten die straaljager ook gelijk wegvliegt. Als hij dan gewoon van dan kan ik hem nog uit de lucht schieten. Het is gewoon een mietje, weet je? Ja, het is gewoon een mietje. Een mietje mag je wel zeggen, Joey. Yes. Oké. Hij durft niet de rage. Nee, au! Nee! Oh! Maar wat vond je van mijn dodges? Ik vond je dodges mooi, maar uiteindelijk hadden we niet zoveel aan. We zijn nog steeds neergestort. Ja, maar dat kwam niet door de... Moet je ook je helikopter vol tanken voordat je zo'n vlucht gaat doen. Ja. Dan moet je hem niet, dan krijg je dat soort dingen, hè, Joey? Ja, ik heb hem niet zelf geregeld. Hij is afgeleverd door mijn werknemer. Ja, dan moet Marcus. Je die mechanic van je ontslaan. Een aardige vent, maar hij weet niet hoe die helikopter vol tankt. Marcus, kom op. We kunnen Marcus niet ontslaan. Marcus is daar. Maar Marcus, die heeft de helikopter niet vol getankt. Ja, Marcus, die zou misschien wel, weet je, dat vergeten zijn. Weet je, dat is menselijk. Menselijk. Dat moet je eens doen bij een Boeing 747. Dat zeggen ze ook niet als menselijk. Ja, dat is wel eens gebeurd. Ja, oké. Joey, en nu? We moeten nog steeds dat pakketje zoeken wat hier ergens op de berg ligt. Oké, ik zie dat je een helikopter hebt. Ik sta hier ergens op een berg, dus kom mij maar even halen. Ik moet die camera gebruiken. Ik zit even kijken of er een straaljager in de lucht is. Er zijn wel helikopters in de lucht. Er rijdt wel wat over. Ik zie voor mij geen straaljager meer in de lucht. Dus we zijn heel even veilig. Oké, rustig aan! Oké, laat me instappen. Ja, ik doe rustig, oké? Ik heb, Oké. Zie jij hier ergens een neergestort vliegtuig? In deze zin. Ik ga eens even via die camera kijken. Kan ik hem dan zien? Waar zie je hem? Nee, dat is hem. Dat is een steen. Poepjes! Waar is het vliegtuig? Ja, weet niet. Oh, ik zie daar wat knipperen links in de bergen. Wacht even. Ja, je hebt hem gevonden. Lekker, boy! Bij de lampjes daar? Ja. Oh, ik zie daar ook iemand staan volgens mij ofzo. Ik kan het niet goed zien. Ja, het is een neergestort helikopter. Ik zie daar ook iemand in liggen bij de bosjes. En ik zie daar ook nog iemand staan volgens mij. Oké, zet hem hier maar aan de grond. Press speltje door rechts to use rocket launcher. Oh, dat heb ik ook. Dat is leuk. Ja, dat is het water, Joey. Omhoog! Omhoog! Nee! Joey! Wat doe je nou? Ik zag niet dat het water was. Ja, dat is ook de reden waarschijnlijk al die andere helikopter hier nu hier op de bodem ligt. Oké, pak je pakketje zou ik zeggen. Oké, ik pak mijn pakketje. Regel jij het niet mee? Ja. Oh, dat is heel goed. Hoe ga ik ook... Oh, er komen twee heli's aan! Gast! Waar is onze heli dan? Ja, ik kan ook geen RPG schieten omdat ik in het water lig. Wacht even. Dat zijn vijandelijke heli's. Wat komen die doen? Ik heb geen ammo! Wat komen die heli's doen, Joey? We komen hier toch een reddingsactie doen en... Hè? Nee, wij kwamen hier de dingen van hun stelen, die zij zijn van... Oh, dus ze zijn nu boos. Oké, wacht. Hoe duik ik ook weer in het water? Hoe kom ik ook onder water? Ja, zo. Gewoon met B, volgens mij. Oké, ik ga eens even kijken. Oh ja, er ligt hier inderdaad een pakketje. Ik weet niet wat het is. Het zijn chemicals. Eroverheen zwemmen. Ik weet niet wat voor wapens ze van plan waren om te maken. Oh, ja, we worden alweer beschoten, Ko! Ja, ik zwem alweer boven water. Oké, ren dan snel naar de kant en zorg dat je je raketten hebt, Joey. Heb jij het andere pakketje? Ja, ik heb het andere pakketje. Oké, en hoe gaan we hier wegkomen? Kunnen we wel met de auto weg of moeten we met de heli weg? Ik denk dat het verstandig is dat ik even zo weer een heli bel. Oh, dat was dezelfde? Oké. Ik heb nog 4 kogels. Heb jij nog meer kogels? 3? Ja, ik heb er nog wel een paar. Ik schiet deze wel uit de lucht. Oké.
weer met z'n tweeën. Ja, zo gaat de ammo er wel lekker door als we nog meer nodig hebben. Ja, we hebben wel zekerheid op deze manier. Oké, Joey, we moeten nu terug naar de hangar en dat moeten we snel doen. Hebben we daar een helikopter of een auto? Ik moet nog 21 seconden wachten, dan mag ik mijn mechanic weer bellen. Hij heeft verplichte pauzes van een kwartier als hij dat gedaan heeft. Ja, die gast die drinkt fucking veel koffie, vriend. Dat wil je niet weten. Volgens mij weet de hele server trouwens nu dat wij deze pakketjes hebben. Ja, dat klopt. Dus als je nu met mij mee zou willen lopen... Zo ja, maar mijn poppetje heeft een beetje een probleem met bergen oplopen of zo, dus ik... Je moet springen. Ja, maar mijn poppetje heeft niet zo'n goede conditie. Oh, er stort hier toevallig een helikopter neer voor mijn neus en die glijdt nu langs mij. Naar beneden. Een piloot naar beneden. Het gaat wel heel goed hier. Ik dacht, we doen tegelijkertijd doen we even de, hoe heet dat, de Avalanche Challenge. Wacht, we moeten hier nu naar beneden? Ja, richting de weg. Ik ben niet opgeleid als hiker, hè? Ik ben niet zo goed in bergen klimmen en zo. Beschoten. Dan is dit je eerste opleiding, welkom bij het korps. Wat schiet er nu op ons? Oh, zijn er weer twee helikopters? Ik ben bijna dood! Oh, dan schiet die RPG, de enige die ik nog had, schiet ik ook tussendoor. Handig. Oh, ik ben down! Wat is dit, Joey? Dit is live, man. It sucks sometimes. Oh man, waar is ons pakketje? Heb jij die nu? Ja, die liggen op de berg allebei. We zijn allebei door ons hoofd geschoten. Oh, dat is fijn. Oké, goed om te weten. Je had ook even mogen zeggen, wat kunnen we dan niet nog kopen? Dat kunnen we natuurlijk, kunnen we gewoon kopen, toch? Inventory, ammo. Ja. Waar staat dat nou? Heavy weapons, grenade launcher, homing launcher. Waarom spannen we ook zo ver weg? Ik heb ammo gekocht. Come at me, bro! Ik heb nog 10 homing launcher kogels. Oké, waar zijn die pakketjes van ons? Joey, wat zit je nou te lachen? Dit is heel belangrijk, ja? We moeten deze missie wel halen. Onze kijkers verwachten van ons dat wij pro zijn in GTA. 4 minuten 50, oké? Dat kunnen we redden. We moeten nu gewoon richting de pakketjes rennen. Voor de mensen die zitten kijken en denken, hey Steven, waarom doet mijn webcam weer zo raar? Excuus. Ik weet niet wat er precies aan de hand is met mijn framerate, maar dat kan ik niks aan doen. Oké. Oh, Joey. Waar moet ik heen? Ik zit hier nou in één keer... Ren richting mij. Moet ik weer die berg omhoog? Wacht. Er wordt hier zeker ook... we moeten natuurlijk helemaal naar de weg. Ja, jouw pakketje ligt hier, weet je. Dus je moet wel komen. Ja, maar ik moet dan helemaal naar boven lopen. En dat gaat allemaal niet zo snel, hoor. Ja, maar dat pakketje is geld, vriend. Geld dat snap ik. De tijd is geld en money is belangrijk. Maar mijn leven is ook belangrijk. Doei, boy! Maar oké, ik heb in ieder geval weer RPG-kogels. Dus we kunnen er weer even tegenaan. Oh my god, Avalanche Challenge. Nee. Joey, als jij een helikopter belt, komt hij dan op de berg of komt hij bij de weg? Bij de weg, hij staat er al. Oh, er is een helikopter om uit te schieten, goed zo. Ik heb ook een bosbrand gestart. Oh, oké, dat is fijn. Dan steek ik precies op de helling waar ik naar beneden moet lopen. Of niet, ja. Ja. Nice. Oké, ik zie mijn pakketje, Joey. Alles is Gucci. Oh, er komen weer twee helikopters aan. Ja, oké, hou jij je daarmee bezig? Oh, is dat nou in één keer mijn taak? Ja, ik moet toch die heli halen? Ik kan niet alle... Oh my god, ik ga weer dood. Nee! Joey, what you doing, my friend? Bro, ik ben het niet, oké? Het is niet me. Het is de heli. Oké, de heli zijn dood. Oké, heb je een pakketje nog? Er komen weer twee. Ja, die ga ik nu pakken. Oh, je bent ook daar dood gegaan. Ik dacht dat je al bij de weg was, joh. Nee. Oké, die heli staat erop. Wacht even, heb ik nou mijn pakketje niet... Ik heb mijn hele pakketje niet gepakt, of wel? Jij pakt nu mijn pakketje. Oké, goed dat je het... Oh, een helikopter is weer! Waar zijn ze? Ze zitten boven ons. Oh, ik kan ze niet lokken. Waarom ben ik het belangrijkste? Ik kan ze niet lokken. Fuck off! Ik kan ze niet schieten uit deze hoek. Ik ga gewoon naar beneden glijden, hoor. En dan ben ik weer dood! Wat is dit? Joey! Oh, mijn lijf! Oh, mijn popje. Ik ga alleen maar dood. Auw! Dit is de moeilijkste missie ooit, dit is de Nee, dit is niet de moeilijkste missie ooit. Dit is de dramatischste missie ooit. Hoe ga ik hier van deze berg naar beneden lopen zonder dat ik mijn benen breek? Oh, dan ga ik nog een keer. Stop met rollen. Ik ga alleen maar dood. Stop. We zijn op de meest unlucky plek op deze hele GTA-map. Zijn we gewoon gekilled. Oké, wacht. Ik ga even ammo regelen. Inventory. Ammo. Hoppa, oké, die helikopter is down. Oké, mijn poppetje haalt het wel. We komen er wel. Oh, dan ga ik nog een keer glijden. Stop met rollen! Stop! Goed zo. Yes. Er komen nog twee heli's aan. Nee, stop!
Oké, wacht even, mijn poppetje is echt... Stop het rollen! Oké, ik heb het koffertje, waar is die heli van je? Stop het rollen, stop! Hoi Stefan. Ik dacht, ik ga ook even lekker rollen. Oké, heli zijn down, oké, let's go. Let's go. Ik ben beneden. Oh my god, die heli viel bijna mijn hoofd, vriend. Okay, ik ben beneden, Joey. Waar is jouw heli? Onze heli staat hier. Ik moet eerst eens die andere drie heli-wrakken doorlopen. Wacht even hoor. Kom eraan. Oh, hij staat daar. Oké, mooie plek. Moeten we eerst anders even de heli kapot schieten die nu waarschijnlijk weer aankomt vliegen? Ik heb 50.000 keer mijn been gebroken. Beter stap voor gewoon in. Ja, is een goed idee. We komen er wel. We hebben nog 1 minuut 16 om dit af te leveren. Oh, wacht. Meen je dat? Oh, stop. Bro, stap in! Ja, ik stap moet op de... Ik heb... ik ga het op binnen hakken! Ga landen, landen! Ik heb rocket launchers op deze heli! Oké, ik ook. Je hoeft niet voorin. Ja, maar dan heb ik ook raketten. Oké, let's go. Nee, ik mag echt wel, ik stond net iets. Zijn mijn raketten! Hier, kijk. Boom. Afleven. Kijk. Het is gewoon handig. Oké, vlieg als een gek. Je hebt nog 50 seconden, Joey. Ja, bro. Het komt door jou, hè. Omdat je per se op de camera wil. Met de raketjes. Ik weet het. Gaan we het halen trouwens? 30 seconden. Ja, dat weet ik dus niet. En als we het niet halen, dan is het Stefan's schuld. Blame it on Stefan. Omhoog! Ik kan de berg aan! Bro, we gaan het niet halen hè nu. Alleen dat ik grap van jou. Omdat je we gaan het sowieso niet halen. We hadden gewoon 2 minuten de tijd nodig om te vliegen. Nee, 1 minuut 30. En dat hadden we precies alleen jij stapte uit. Want we hebben nog 1 minuut 16 om dit af te leveren. Kijk dan hoe ver het nog is, man. Dat had je nooit gehaald. Ja, hé, vriend. Nou, niet alles op mij afschuiven, hè? Ja, we schuiven het allemaal op Stefan af. Ik heb helemaal niks gedaan. We hebben gewoon... Oh, zie, je kon het zeker niet halen. Je kon het zeker niet... Die 10 seconden had misschien... Deze berg is het. Ja, maar die 10 seconden had uitgemaakt of je hier stond of aan de overkant van het water, ja. Nee, oké, ga meetellen dan. 21, 22, 23, 24, 25... 20, 27, 28, 29, 30. Yay! Zie je, had het niet gehaald. Ik heb toch gelijk. Maar alsnog, Joey, we hebben het wel een beetje. 34, 35, 36, 37. Oh, we hadden gewoon 2 minuten nodig. Maar in ieder geval, Joey. Stop met tellen. 41, 42. Stop met tellen. 44, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Dood. 1 minuut 30 hadden we over. En ik ben er. Nee, we hadden het niet gehaald. Want we hebben nog 1 minuut 16 om dit af te leveren. Jongens, dit was de tutorial hoe je het niet moest doen. Zo moest je het dus niet doen. Oh, ik kan je niet executeren. Ja, ik jou wel. Oh, ik had jou niet. Oh, nu heb ik de tank boos gemaakt. Oké, naar binnen, naar binnen, naar binnen, naar binnen, naar binnen, naar binnen, naar binnen. Oké, maar dit is dus een voorbeeld hoe je geen missies moet doen. Maar ja. We hebben eindelijk de bunker gezien, dus misschien in de volgende video kunnen we het beter doen. Hè? Misschien is dat een idee. Ja, we gaan ons teamwork weer even on point maken. Yes. Ja. Ja. Yes. Ja. Dus. Check nog even mijn merch. Dat komt in beeld staan. Jongens, wij krijgen binnenkort hele toffe merchandise. Die zie je nu als het goed is in beeld staan. Ja, verder wil ik iedereen bedanken om naar deze video te kijken. Natuurlijk ook naar de video van Joey. Dus ja, voor mij was dit het. We gaan het volgende keer gaan we wat beter doen. Dit was de eerste aflevering van de nieuwe DLC die ik met Joey toch nog even ga behandelen. Want het is toch wel best wel leuk, zoals jullie kunnen zien. Alleen, ja, het ging nou niet echt heel erg goed of zo. Ja, jij wilt ook altijd aan die ene kant staan, hè, Joey? Dan sta je beter in beeld. Ja, ik heb je al door. Ja, dat is YouTube-struggles. Kijk, je wilt altijd aan de linkerkant van het poppetje staan. Want dan past het andere poppetje naast je in je shot, snap je? Kijk, zo, nu gaan we net op de loop. Oké, jongens, iedereen bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Hopelijk hebben jullie het leuk gevonden. Geef uiteraard even een duimpje omhoog. Vergeet natuurlijk niet te subscriben als je dat nog niet hebt gedaan. En zet natuurlijk je notificaties om op het kanaal van mij en van Killer J. En dit was de video van vandaag. Iedereen bedankt voor het kijken en tot de volgende keer maar weer. Later.